Het is gesloopt. Gabi, je hebt het gesloopt. Je hebt het gemold. Ik ben Calvijn. Inmiddels misschien bekend als YouTuber, maar ik ben geboren en getogen op een boerderij. In samenwerking met Rabobank neem ik mijn bekende vrienden één dag mee naar een boerderij om erachter te komen of ze zich staande weten te houden op het platteland. Geen glitter en glamour, maar koeien melken, trekkerijen en van dichtbij zien waar ons voedsel vandaan komt. Dit is BN'ers op de boerderij. Ben je wel eens op een boerderij geweest? Nee. Nou ja, ik reed altijd paard. Ja, maar ik heb het echt over de farm life. Nee. Dit is Gabi Blazer. Je kan haar kennen van GTSD, Expeditie Robinson, The Bachelorette, haar pikante Insta-foto's en natuurlijk uit deze videoclip. Gabi ziet er altijd goed en verzorgd uit, maar blijft ze nog steeds lachen als ze er straks achterkomt naar wat voor boerderij we vandaag gaan? Ik vind zeg maar kippen niet zo leuk. Ik vind ze lelijk. Ja, ik vind het heel spannend. We zijn er bijna. Ja, we zijn er bijna. Het is toch prachtig hier? Nou ja. Potverdorie. Nee, ik zie kippen. We zijn er. Nee, ik zie een kip. Nee, we zijn echt op een kippen. Hoi! Dag meneer! Hallo! Ik ben Kelvin. Hi. Ja, ik ben Gabi. Dit is boer Johan. Hij is 29 jaartjes jong en is al meer dan 10 jaar fulltime kippenboer in Dronten. Super fijn dus dat Gabi zo gek is op kippen. Vandaag is een speciale dag. Wat gaat er helemaal gebeuren? Goed komen. Ja, dus het worden kippen uiteindelijk, maar het zijn eerst kuikens. Ga ik die hele kleintjes, die ga je zien. Daar gaan we voor zorgen dat de schuur zo meteen klaar is en dat ze kunnen komen. Het zijn er niet 10 of 20. 35.000 kippen, 36. Gabi heeft er nu al zin in, ik merk het. Nee, ik heb eerlijk ontzettend veel zin in. Ik vind het heel leuk dat we hier mogen zijn. Nee, dat is echt zo. Echt. Okay. Maar als je aan mij vraagt wat vind je nou het minst leuke dier, zeg ik een kip. Blijf heel even wachten. Oh. Ik heb wat leuks. Maar het is niet zo. Oh, wat leuk! Ja, dit is top. Die krijg jij. Oh, echt? Ja, dan gaan we ons even omkleden. Oh, leuk. En dan kunnen we beginnen. Dit is de spot waar de kuikens komen. Maar we gaan eerst zorgen dat hier een lekker bedje voor ze is. Dit spul moet allemaal naar huis. Dat maar net zo meteen. Gabi, jongen, het lijkt alsof je aan het harken bent. Je bent toch geen gras aan het harken? Jij bent alsof je haar aan het kammen bent. Ziet zij er een beetje uit als boerin? Heel eerlijk zijn? Dat kan iedereen. Iedereen kan het? Ja. Ja. Bijna iedereen. Ik ga de voerlijnen naar beneden. Potverdorie, en hoe gaat dat dan? Nou, je moet hem wel zelf stoppen, dus ik moet op tijd zijn, anders klapt het misschien allemaal in elkaar. Ik zou zeggen... Ik ga het doen. Doe ze alle vier maar, ja. Wel op tijd stoppen, hè? Ja. Wel op tijd stoppen, ja. Ik ga iets met een kruiwagen. Oh, is gesloopt. Gabi, je hebt het gesloopt. Wat heb ik gedaan? Je hebt het gemold. Klaar. Ah, je hebt echt de grootste fout die je kon maken, heb je gemaakt. Die is stuk. Wat heb ik... Ja, nee, ik denk niet dat vandaag de kuikens nog kunnen komen. Kun je ze wel afbellen. Ja, ik zou ze afbellen. Dit is speciaal startvoer voor die kuikens. En daar zit precies in wat zo'n kuikentje nodig hebt in de eerste paar dagen van zijn leven. Nee? Nou, kijk eens. Ja, dit gaat hartstikke goed. Nee, dit gaat niet... Ik wil je niet helpen, maar stop. Nee! Nee, zit er vast. Nee, ik ben echt serieus. Ik wil dit natuurlijk ook niet. Oh nee, jullie moeten me even daarin rijden. Jij denkt, oké. Kan nu niks fout gaan. Kom maar. Ik durf niet. Kijkjes, het wordt steeds makkelijker. Oh ja. Hartstikke beter dan ik zelf. Ik heb nog meer nodig. Wat doe je? Ik weet het niet. Wat ging los? Jezus, wat een ellende. Wat heb je gedaan? Joh? Ik hoor ineens allemaal gekrijs. Ik denk, zijn die kuikens er al? Nou, heb ik ergens gelezen dat je deze kippen die straks komen, dat je dat kringloopkippen noemt. Ja. Wat? De fok betekent kringloopkip. Ja, zoals ik zei, het is een boerderij met akkerbouw en kippen. Ja. En ik probeer die kringloop zoveel mogelijk te sluiten tussen de akkerbouw en de kippen.
De mest van de kippen gaat weer het land op, waar de planten van groeien. Ja. De planten die op het land groeien, die verkopen we aan de mensen. Maar die kromme wortels of een te kleine rode biet of dat soort dingen, ja, die de mensen niet willen hebben, dat geven we weer aan de kippen. Ik vind dat we lang genoeg hard gewerkt hebben en daarom is het tijd voor wat vertier met gereedschap. Ja, het is altijd moeilijk een gaatje vinden. Oh, wat? Oh. Nee, ik vind het eigenlijk heel eng. Kind kan de was doen, Gavi. Kom nou. Kijk, je vertrouwt mij. Kom nou even. Nee, ik wil echt niet. Kom nou. Ik wil gewoon een luchtbux. Ah! Ja, nu doe ik het wel, doe maar niet meer, hè? Nee, dat is toch niks aan de hand. Dat is raak. Dat is raak? Ja. Beter dan Gabi. Jazeker. Het gaat ook al snel. Ik durf eigenlijk alles in mijn leven, maar ik weet niet, ineens ben ik gewoon een beetje bang. Het is ook echt een keer op een schietbaan heb gestaan. En ik maar je weet wat ze zeggen. Niet geschoten is altijd mis. Klopt. Dus je hebt gewoon gemist. Als je diegene wil zijn, dan vind ik het prima. Okay, ik ga bij de leuke mensen staan. Niet aan weg. Ik ga... Oh. Johan houdt zich niet alleen bezig met alleen kippen. Hij houdt zich ook bezig met dingen die groeien onder de grond. Potverdorie. Mooie wortels. Trek er even een bak uit. Ben jij dit ongeveer gewend? Of? Weet je niet. Nee, dat zijn de mistbaksels. Die gaat eruit als afval. Dus wij hebben voer hier uit de buurt en daar mengen wij dan dit doorheen. De wortels, maar ook van de rode bieten die verder staan. Dit is niet normaal. En dan krijg je gewoon heel heftig. Dat is een beetje jouw overalletje. Mooi, yo. Oh. Waar dit op neerkomt, is dat je eigenlijk vrijwel niks hoeft weg te gooien. Precies, dat is het idee. Zero waste, bro. Zero waste, yes. Lekker bossie heb je. Kom. Dit zijn de rode bieten. Deze heb Nina ook in het nachtkastje liggen, zoiets. Wat? Oh mijn god. Zie je hier iets seksueels? Ik echt niet. Als het zo uitziet, dan maak je me geen. Je moet een beetje imagination hebben. Ja. Oké. Okay. Vind ik echt niet kunnen wat je nu doet. Hallo. Kijk ook gewoon kinderen hoor. Probeer je een goed informatieve show te maken. Lok kom jij hier. Twee bietjes en een wortel, ja. Jij hebt meegedaan aan een van de programma's, maar daar kreeg jij eigenlijk één grote bak kippenstront over je heen. Niet zozeer in het begin. Het was echt meer uiteindelijk gebaseerd op de keuzes die ik maakte. Maar was je meer bezig met de ware vinden of was je op een gegeven moment gewoon een heel interessant programma aan het maken? Nee, tuurlijk ga je er naartoe omdat je denkt, je weet het nooit. Misschien zit hij er echt tussen. Ja, ik wist natuurlijk ook, oké, ik ga deze show maken. Dus dan weet je, ja, ik wil dat het net zo beestachtig wordt. Maar ik vind deze term. Die knakkers uit het programma. Knakkers is wel een goeie. Ja. Die hebben natuurlijk wel nog even gewoon volledig gebruik gemaakt van het feit dat de media het heerlijk vond om even te vragen aan hun wat er nou echt was gebeurd en wat ze van je vinden. Ja. En of je het echt wel zo leuk bent als dat het je... Het zijn echt slechte verliezers wel. Nou, ze hebben wel 100.000 volgers of zo. Nou, niet allemaal meer. Top, we gaan weer aan het werk. We moeten aan het werk, ja. Ik voel het. Ja. Mocht je nou nog een vrijgezelle man zijn, dan gaan we eens nog niet bezet. Dus. Ik wil ook best wel een boerin worden. Niet normaal dat hier al 35.000 kuikens in deze vrachtwagen zitten. Ik hoor ze. Kuikens krijgen een nieuw huis. Ja, dat hebben wij allemaal gefixt, hè? Dat hebben wij allemaal even geprepareerd. Dus ze zijn net uit het ei. Kan ik het niet fout doen? Ik kan het niet fout doen. Nee, ze zijn ervoor gemaakt dat ze ook van een gebouw kunnen vallen. Oh jongen, als ik op zo'n beest ga staan, dan kan ik nooit meer thuiskomen. Go, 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 go! Oh mijn, niet meer hoor. Oh god. Kijk, ik zal even laten zien hoe dit eraan toe gaat hier. Oh, pas op. De cameraman en de geluidsman. Kijk, daar komen ze. Hier, tussen je voeten. Ja, goed oppassen hè, waar je loopt. Ik durf geen voetstap te zetten, joh. Oh! Kijk nou! Ah, joh, deze eruit ziet. Hij is gewoon een soort hanenkam. Snap je? Echt rock'n'roll, hè? Nee, oké. Fucking goede woordgrap, maar prima. Aan hem. Het is goed. Toch? Het is goed. Ik ben gewoon helemaal een soort verliefd aan het zijn. Laat mij. Nou goed,
Ik heb maar besloten om er even tussen te gaan liggen. Hoe harder ik ga lachen, hoe dichter mij zo komt. Als ik ga lachen, dan worden ze echt wild, jongen. Help! Help! Ja, mijn moeder zei vroeger al, Kelvin, jongen. Als jij later groot bent, word jij een chick magnet. Nou, man, je had gelijk. Help! En uiteindelijk krijg je dan dit. Ja. Real chicken. Ja. Wat is het verschil tussen deze chicken... en gewoon een geïmporteerde kip ergens vandaan die een stukje goedkoper is? Nee, dat zijn lokale kippetjes. Ja. En we proberen alles zo lokaal mogelijk te doen. Dus die groenten halen we uit lokaal. We halen geen soja uit het buitenland. We verwerken al die groenten hier in de buurt. En die kip die gaat ook naar een slager hier in de buurt. Ja. We doen het allemaal zo kort en klein mogelijk. Dit Gabi Blazer survived this far. Ja, in principe wel. Jullie bedankt voor het kijken. Rabobank bedankt voor het supporten van de boeren. Wij gaan lekker kip eten. Tot de volgende aflevering, hè. Joejoe. Oh, dat moest je ook ineens wel doen. Kom je toch even net weer in beeld, hè?